Ik ga eerst water halen voor mijn farm. Oké, dat ga ik nu doen. Ik breng vanaf hier het water in. Een stukje water. Ga ik nu terug naar boven. Oké, ik ga nu beginnen met mijn farm. Ik denk dat ik hem hier ga neerplaatsen. Dan ga ik in het midden water plaatsen. Ga ik nu wat spulletjes halen om te planten. Ik heb zaadjes gepakt en ik ga ze nu planten. En ga ik nu mijn stukje zaad planten.